De regels van het ben en pardon dogen net. Dat zeiden de burgemeesters van der Zwan van Heerenveen en van Beckham van Spellingelaan. Maar 28 andere burgemeesters en de benne-ombudsman verzetten ze hard in de wijze waarop het ben en pardon nog uitvierd wordt. Ben van asielziekers moeten 400 tafelsjoch van het riek vallen voor het pardon. De Friese assistent grensrechter Erwin Seinstra uit Ronriep vlaagde de finale van de Champions League. Scheidsrechter Björn Kuipers uit Oldenzaal is met zijn assistenten terug het Europese voetbalbond UEFA onwiest om de finale op 24 mei tussen Real Madrid en Atletico Madrid in Lissabon te leiden. Gisteren is het louter oud-Rierslid Puk van Ulsen stoorn. Van Ulsen zit in de jaren 90 voor de VVD in de gemeente. Ze kwamen haar partij in conflict doordat die haar op een onverkiersbaar plak zetten. Van Ulsen vierde door een succesvolle actie om haar varkenstemmen in de rier te komen. Puk van Ulsen wie al langer ziek, ze is 79 jaar geworden. De maatneden gediend worden onder de bosk in Stiens tot het stwarmauronie is binnen een protobiem omgongen. En de bosk is daar toch in grote ravage. Binnen therapiepraktijk Gewoon Happy wil graag een apart plak dat de Ben Watsie kennen, omdat het bouwen van hutten belangrijk is voor de bennentherapie. Joen en vannacht meest bewolkt en wat buien, het wordt 10 graden. Morgen een soort bewolking, eerst buien, letter droeg, maar middags ik weer ruimwetter. Het wordt 15 graden. De zuidwestenwind is matig onkrachtig.